Goeie, het is tongetje 3 november. Dit is Bient, mijn speciale uitsturing in het ram van Sinterklaas. On tafel Aad Staartjes, jarenlang de verste reporter bij de intocht van Sinterklaas. Erik Zandberg van Wat is Gwot distributeur van der Meulen uit Snits. En Brenda Otjes, zij is van discriminatiemeldpunt Toomba. Nee, dat zijn nieuwe Zwarte Pieten. Ja? Ja. Vertel. Ja, die zo stroopwafelgezicht hebben. Gadverdamme. Eentje heeft een koekhoofd. Ja, een koekhoofd, een koekpiet en een stroopwafelpiet. Meneer Staartjes, in Jodewals van Jet, een stroopwafelpiet? Ik heb er nooit van gehoord en ik kan me er ook niks bij voorstellen. Nee, wat vinden jullie er eens van? Ja, ik vind het dus, nou, laat ik het heel voorzichtig zeggen. Ik vind het overdreven. Overdreven. Ja. Want de Zwarte Pieten discussie, we kinderen eens net omhinnen. Ik hier net bij Bient. Daarom heb ik even een waskoging voor alle orders. Want dit volgende peteer is misschien wat minder geschikt van de band. Want Brenda Otjes, binnen bij Toomba, eens een soort reacties binnenkam. Hoe Zwarte Piet? Nou, de meldingen die bij ons binnenkomen, dat is heel frappant. We hebben eigenlijk ieder jaar een paar meldingen van mensen die zich gediscrimineerd voelen door Zwarte Piet. En dit jaar hebben we daar niet één. Dus nul meldingen. 0 meldingen in Friesland. En we hebben wel een aantal reacties van mensen die vinden, en die op een vrij heftige manier aan ons kenbaar hebben gemaakt, dat ze vinden dat Zwarte Piet moet blijven op de manier zoals, zoals we hem nu kennen. Dus eigenlijk meer meldingen van voorstanders? Ja, en dan niet vanuit discriminatie, maar wel dat ze het ons willen laten weten van, nou ja, wij vinden dat Zwarte Piet moet blijven en waarom moeten wij ons aanpassen aan, et cetera. Maar speelt het dan deze hele discussie eigenlijk alleen nog maar in de Ronenstad? Nee, de discussie wordt hier natuurlijk ook gevoerd. Alleen niet in de vorm van het melden van een discriminatiemelding. Hè. Dat zijn natuurlijk verschillende dingen. Ja. Dus je kunt wel een discussie voeren. Je ziet hem in de krant. Je ziet hem... Ja, mensen praten erover. Dus, Ja, eens al man lang. Hè, want, en net alleen nog eigenlijk dit hier. Want in 2009 zei Doutzen Kroes dit. Nou, ik vind dat die Zwarte Pieten, dat kan echt niet meer, toch? Oh. Ja, Bonk is al doodsbang dat we... Wat vindt u? Kan Zwarte Piet, kan dat nog eigenlijk? Ja, dat kan nog. Ja. Maar leg dat maar eens uit aan iemand uit Jamaica. Een neger uit Jamaica. Ja, en dat zei Doutzen Kroes al in 2009. Had ze een punt? Ja, absoluut. Ja? Ja. Erik, wat verneem je hem eigenlijk in de Watersquad-branche? Wat verneem je hem daar van de hele discussie? Nou, men is met name een beetje onzeker en afwachtend. Als je weet bijvoorbeeld dat de discussie vindt dan plaats, vorig jaar al. En nu in september bijvoorbeeld is het weer opgeleid. En dan hoor je dat bijvoorbeeld een merk als Playmobil, die heeft besloten, niet zozeer om die discussie, om bijvoorbeeld bepaalde artikelen niet meer te gaan maken, de Playmobil Sint Stoomboot, dat er een hele run op komt. Omdat ze denken, dit wordt een collectors item, want Zwarte Piet gaat weg. Dus vooral er is een run op Zwarte Piet van Playmobil? Ja, en andere merken die iets uitgebracht hebben, die besloten hebben vanwege de discussie om het maar niet meer te doen. Dat wordt dus een collectors item? Ja. Die ben nou al meer wurg? Ja, nou ja, afhankelijk van wat er gaat gebeuren. Maar vooralsnog is het totaal uitverkocht, ja. Ja. Ben er nog even wat, waarom had eigenlijk Doutzen Kroes een punt? Nou, als je kijkt, Zwarte Piet, wie is eigenlijk Zwarte Piet? En als we... De discussie gaat nu heel erg over, ja, dit is een traditie en het is voor kinderen en het is onschuldig en het wordt niet discriminerend bedoeld. Dat is ook allemaal zo. Maar toch, als je kijkt wie is Zwarte Piet, het is wel een Afrikaanse man. Tenminste, zo zie ik Zwarte Piet. Ik weet niet hoe andere mensen, maar het is wat mij betreft een Afrikaanse man die in een rol van de knecht, en dan ook nog niet eens alleen, maar met een hele groep in een rol van een knechten, voor Sinterklaas is. En als je dan kijkt van ja, dat is wel een heel apart beeld om dat mee te geven aan de kinderen. En ja, feesten, tradities veranderen altijd. Het is nooit statisch. Dus die pieten hoeven niet te verdwijnen. Maar om nou dat zo sterk te koppelen aan die traditie van de zwarte man uit Afrika die de knecht is van Sinterklaas. Nee. Meneer Staartjes, ja, wat vind je? Ja, wat Zwarte Piet zou bezoeken? Ze heeft een punt. Dat is ook wel zo. Dat vind ik ook wel. En als je dat op die manier bekijkt, is dat natuurlijk ook wel zo. Maar ja, het is een verkleed feest. Het is een kleuterfeest. En ja, wij kennen het allemaal. Ik ken het van dat ik zo klein was. 1941 was de eerste keer. En toen was de Zwarte Piet niet aanwezig. Maar kijk,
Ik vind dus dat de discussie doorslaat. Te veel doorslaat. Als de Sunny Bergman zegt gisteravond bij De Wereld Draait Door. Ja, en dan komt hij ook nog per schip. Nou, dat is toch wel heel erg. Dan denk ik, kom nou toch. Hou er toch op, want er zijn bootvluchtelingen of er zijn slaven per schip vervoerd. Ja, dat heeft er natuurlijk allemaal niks mee te maken. Dat zijn koppelingen die je maakt die je niet kan maken. Dat vind ik dan onzin. Ja. In de hele discussie liep het Sinterklaasjournaal liep het wel leidend. Hè? Want het eerste Sinterklaasjournaal, 900.000 mensen hebben naar de allereerste oorlevering gezien. Dat zijn er 300.000 meer als vorig jaar. Had je met gezien, de eerste oorlevering? Ja, uiteraard. Ja? Ja. Puur uit nieuwsgierigheid? Ook vanuit professionaliteit, om het zo maar te zeggen. Want wij willen ook graag weten wat gaat er nu gebeuren natuurlijk. Vanuit voor onze klanten eigenlijk ook. Maar eigenlijk ook vanuit nieuwsgierigheid. En ik ben ook heel blij dat het gegaan is zoals het gegaan is. Zullen we even zien hoe het Sinterklaasjournaal de oude dagen oorbriochten? De allerbelangrijkste vraag van de hele wereld. Komen er ook pieten naar Nederland? Hoezo? Nou, sommige mensen vinden ze maar ouderwets. Daarom neem ik ze juist mee. Dan wordt het weer ouderwets gezellig in Nederland. Dat is al honderden jaren zo geweest en dat zal altijd wel zo blijven. Kom Pietermannen, we gaan van boord! Van boord! Van boord! Dolores, er is iets heel vervelends aan de hand. De pieten, ze komen niet. Komen niet? Nee. Maar dat is erg. Ze zijn allemaal van boord gegaan, dus ja, die kaartjes die kunnen wel weer weg. Ja, dat wie dus het Sinterklaasjournaal van Juster. Het is een soort van cliffhanger, om maar in vaktermen te blowen. Maar stel je voor, de komende dagen, joert of morgen, toch nog gekleurde pieten bij. Een rode, een groene, regenboogpieten, alles wat je willen. Zou dat dan ook nog gevolgen haar kinderen voor de intocht van Takom Sneun? Ja, daar geloof ik niks van. De intochten gaan gewoon door. Ze denken allemaal, ja, dat doen ze daar in de grote stad of in het westen. Maar wij doen dat al zoveel jaren zo en wij doen dat zo. En kinderen maakt het niks uit namelijk. Of je nou blauw of groen of zwart of geel bent, dat maakt ze niks uit. Ze spelen dat spel mee. En je hebt toch dat rare pak aan en die rare muts op. Ja, en waar dat vandaan komt, ja, dat zal die kinderen allemaal worst wezen. Ja. Het is grappig dat jij erover beginnen, ja? Ja, want ik denk juist dat vanwege het laatste punt dat het voor de kinderen niet uitmaakt. Nee. Ja. Dat het Je hebt gelijk. langzamerhand zal het denk ik gewoon veranderen. En Het is een volwassen discussie. Ja, en die strooien we over die kinderen uit. Dat heb ik erop tegen. Dat vind ik akelig. Ja, nou we hebben het bij een vregen op de basisscholen in nevens mij weer in Driels. En we stelden de vraag van hoe shot Zwarte Piet er eens uit? En dit is wat ze zijn. Maar ze heet Zwarte Piet, dus dan zijn ze zwart. Zwarte Piet? Ja. En er komt ook zwart voor. Ja, want het gezicht is toch bruin? Ja! Oh, ja, ik dacht misschien kan het ook een andere kleur, ik weet niet. Nee, het zijn nieuwe Zwarte Pieten. Ja? Ja. Vertel. Ja, maar ik weet niet hoe ze heten. Eentje heeft een koekhoofd. Kan een Zwarte Piet ook in spijkerbroek? Nee. Of in een rode jurk? Nee. Of met een geel gezicht? Nee. Of blauw? Ja. Blauw gezicht kan wel, zeg je? Ja, dat zou wel kunnen. Beetje. Ja, donkerblauw zou wel leuk zijn. En er komen ook stroopwafelpieten. Huh? Wat zijn dat voor pieten? Ja, die zo stroopwafelgezicht hebben. Gadverdamme. Serieus is dat? Gadverdamme. Krijgen stroopwafeltjes. Nee, daar krijgen we pepernootjes. Nee, stroopwafels. Pepernootjes. Stroopwafels. Pepernootjes. Dat lijkt me echt niet leuk. Ja, maar jou wel zeker. Waarom? Nou, omdat ik al mijn hele leven Sinterklaas met Zwarte Pieten vier. En dus is het ook wel eens leuk om een keer andere pieten te hebben. Wat lijkt me dat stom. Maar wat me weer leuk lijkt, is die regenboogpieten. Want ik weet welke kleur ze moeten hebben. Rood, oranje, geel, groen, paars en blauw. Rood, oranje, geel, groen, blauw, paars. Nee. Ja. Pepernootjes. Stroopwafels. Pepernootjes. Hé, ik heb nog iets voor jullie. Lekker.
Lekker. Lekker stroopwafels. Ik ben stroopwafel, Piet. Stroopwafel is bra. Hoe vind jij? Oh, je houdt sowieso niet van stroopwafels. Ik hou ook niet van stroop. Ja, dat wie een band van basketbal de kochen in Driels. Je maakt liek dus, hè. Het maakt de band dus eigenlijk helemaal net uit. Nee. En dus is het vooral een discussie wat voor volwassenen speelt. Jouw dochter eigenlijk al, jij hebben 20 jaar lang hebben jou verslag dienen van de intocht van Sinterklaas. Maar had er wel eens vaker, ja, die discussie, had die wel eens vaker zo fel geweest en zo vol? Ja hoor, jawel. Het waren ook wel dreigementen dat er demonstraties zouden komen en dat ze de zaak zouden gaan verstoren. Nou ja, het enige antwoord daarop was dat er nog meer politie bij kwam. Zelfs politieagenten in Zwarte Piet te pakken. Om de zaak te beschermen. Ja. En ben je zelf ook wel eens bedriegen? Of heb je wel eens bedriegen gevield? Nou, jawel. Mijn huisje is wel eens aangevallen. Ik had zo'n commentaarhuisje. En daar werd op een gegeven moment met stenen tegen gegooid. Maar dat was denk ik gewoon baldadigheid. Maar wie dat ook al dan van een groepering die dit net eens wie je mooi de verschijning Zwarte Piet? Zat die nou dus altijd nog eens? Echt een groepering heb ik niet meegemaakt. Want het is natuurlijk makkelijk met internet. Je kunt zomaar een dreigbrief sturen. En wij zullen met z'n allen komen, wordt er dan gezegd. Ja. Nee, echt serieus heb ik het niet meegemaakt. Nee, want de allereerste keer, nee, net de eerste keer, maar de allereerste keer wie in van jou? In 1982 in Marken. In Marken. Ja. Nou, daar hebben we geen beelden van. We hebben wel beelden van 1989, net als mij in Gorinchem. Gorinchem, ja. Nee, Sinterklaas! dat is ons geheim, hè? Sinterklaas! Wie roept daar? Sinterklaas! Ach, Aart. Oh, even naar Aart. Ja. Wat fijn dat je er weer bent. Ja, dag Sinterklaas. Dag. Leuk dat u er Aart. bent. Ik heb nog wat meegenomen. Voor Van mij? oorwarmers. Oh! Kijk, ja, die doet u zo op. Hier, want het is nogal koud, hè? Moet ik die... Dat kan nu niet, hoor. Nee? Nee. Nou geeft u ze anders Misschien- maar aan de burgemeester Heb zo je lang. koude oren? Ja, dit weet ik dus echt nog, hè. Als Lieds Jonkje, je merkt toch, van mijn Aardstaartjes, het commentaar. Ja. Tuurlijk. Ja. Dit bent toch de herinneringen. Dat is een held. Een held zelfs, een held, ja? Geweldig. Ja. Ja, we konden hartstikke niet mooi. door die sluis volgens mij. Dus die boot kwam eraan en die sluis was heel klein. Dus toen ben ik die sluis gaan opmeten met voetstappen en zo. En dat probeerde ik de hele zaak stop te zetten. Ja, dat is natuurlijk al verrukkelijk. Ja, want wie het echt, Johin, helemaal een vrije rol? Je mocht Ja, want ik mocht doen wat ik wilde. Er wie geen script? Nee, we hadden niks opgeschreven. Alles werd geïmproviseerd. Weet je, we hadden wel afgesproken, dan komt hij daar en dan gaan we daar naartoe. Maar ja, wat er tussenin gebeurde, ja, dat moesten we maar zien. Maar repetities, dat dien je met on. Nee, Eigenlijk dat alles kan uit je de niet losse pols. repeteren. Nee. Nee, maar ik was ook nog... Ja, er waren instinkers bij. We waren in Monnikendam. En er was een burgemeester, was een heel klein mannetje. En toen komt de wegwijspiet bij mij. En die zegt, weet je hoe ze die man noemen? In de uitzending. Ik zei, nee, Pinkeltje. Ja. En dat woord zit in je mond. Ja. Dus dat is dan zo gevaarlijk. Dat je denkt, één ding, ik mag dat niet noemen. Want dan wordt het echt heel erg. Ja. En ben er nog meer van dat soort momenten die je echt bijbleun binnen van de intocht van Sinterklaas? Ja, ook dat een keer, ook in een van die plaatsen, toen was er plotseling paniek. Want ik zag Sinterklaas wel steeds zo doen. En toen dacht ik, wat is er aan de hand? En toen hoorde ik vanuit de regie, want ik had zo'n oortje in. Zijn snor zit los. Hij moet er even tussenuit om opnieuw gesminkt te worden. Dus dat vond je dan. Ach, wat Sinterklaas nou. Ja, ik denk dat hij even een plas aan het doen is, weet je, van dat soort dingen. Ja. En wij hadden dus nooit wat van vanavond. Niks in de gaten. Nee. Niks in de Maar gaten. dat is Mega spannend. Ja, het is hartstikke mooi om te doen. Ja. Is er eens want we hebben ook nog beelden van Sinterklaas uit 1953. Is er eigenlijk, dat zijn hele oude beelden, maar is er ook wat verloren eigenlijk ten opzichte van nou en toen, de rol van Sinterklaas, Zwarte Piet? Jawel. Sinterklaas was toen de tijd de commissaris van de koningin die in een stad kwam. Dat werd gebracht als een reportage van iemand van een hoge rang. En toen wij ermee begonnen, werd Sinterklaas menselijker. En die had zelf ook angsten en die had ook allerlei... Die maakte zich zorgen over ik weet niet wat allemaal. En dat was leuk. Ja. Het werd een mens. En de rol van Zwarte Piet, is die ook verloren?
Zwarte Piet is niet zo veranderd. Wat we wel afgesproken hebben, dat Zwarte Piet geen kinderen in de zak zou stoppen en ook niet met de roe zou slaan. En hij zou ze ook niet bang maken. Maar ja, kleine kinderen zijn hoe dan ook bang voor alles wat vreemd is. Dus we vonden... Ik weet wel uit mijn jeugd, ik vond Sinterklaas het engst. Ja, had ik precies hetzelfde. Echt wie? Jij ook, hè? Ja, veel enger. Ja. Want? Ja, gewoon een strenge man. En die zei ook niet zoveel. Die Pieter, ja, daar had je contact mee, maar niet met... Pieter Wien, grappig. En dat grote boek. Ja. Hij had in het boek alles staan. Ja. Nou, dat vond ik dus een angstig idee. Dat hij alles wist van je. Ja. En als je dan kon je er moest niet komen. aan denken. Ja. God weet alles. Ja. Want Erik, ik kan je vaststellen van een wattersgewot van de branche. Dit zijn gouden tijden van je. Nou, laat ik zo zeggen. Sowieso is het natuurlijk het mooiste feest van het jaar als je in het speelgoed zit. Dat mag duidelijk zijn. Maar de hele discussie rondom Zwarte Piet brengt het Sinterklaasfeest gewoon nog meer op de kaart dan het normaal al is. Ja. In positieve of in negatieve zin? In positieve zin. Want laat ik er wel wezen, ik denk dat de grote gemeenste deler in Nederland is gewoon dat het, wat gezegd is, dat het gewoon een ouderwets gezellig feest is. En dat je dat gewoon op die manier ook moet vieren. Het is een magisch feest. Die kinderen die vinden dat geweldig. Reuze spannend ook. Dat vond ik ook vroeger als ik aan de kant stond en Sinterklaas kwam aan. Ik was helemaal intens. Spannend vond ik het, van wat gebeurt er. Maar dat betekent dus ook dat veel meer mensen Sinterklaas gaan vieren. Het gewoon ook echt het ouderwetse feest willen doen. Ja. En dat is voor onze branche natuurlijk extra leuk. Want hoe lang ben je hem er al, want we hebben er echt beelden van. Het is echt als smoordrok bij je op het bedrijf. Ja. Want hoe lang ben je hem eigenlijk al dwanden met het hele Sinterklaasfeest? Vanuit het inverkopen van naar grote ketens toe is het al vanaf januari, zeg maar. Maar het echte inladen naar winkels toe vanaf augustus. En dan komen er een aantal kortingsacties, voorkoopacties van de grote winkeliers. En daarmee proberen ze te kijken van oké, wat gaat het snelste? Dat is eigenlijk de reden van 15% korting die je nu kan krijgen. Want dan weten ze, dat gaat heel hard. Dus moeten we nog bijkopen. En daar hebben we het nu heel druk mee om te zorgen dat die winkels gevuld blijven. Nou, je hoort ook net langer in spanning. Wat is nou, wat zijn de trends? Wat zit er op nummer 1? Nou, dat is Lego. Dat is heel makkelijk. Lego al jaren en Lego doet het gewoon hartstikke goed. En Lego is eigenlijk voor alle kinderen ook. Zelfs voor meisjes tegenwoordig. Ik weet niet of de camera het kan zien, maar we hebben hier een Lego doos van Friends. Zelfs speelgoed van het jaar geworden. Een winkelcentrum van Lego. Dure cadeaus, dat wel. Maar het is ontzettend veel speelwaarde. Echt een trend à la Loom, wat we in de zomer gehad hebben. Dat is er al die bandjes, al die elastieke bandjes. Precies. Dat is er nou in de winter nog niet. Je kan hooguit zeggen dat zo'n vogeltje, wat Digibirds, dat is een trend wat ook heel erg in is op dit moment. Dat zijn vogeltjes die eigenlijk bewegen en fluiten. En als je ernaar fluit, dan gaan ze je nafluiten. Maar ik kan zien, en dan kijk ik hem even bij de camera zien hè? Ja. Dit ben dus hij doet het dus hè? Ja, nou, doe maar aan. Ja, hoe maakt die jongen dan? Ook gewoon zo. Ja. Dit doet hij dus. Nou ja, of je gaat chilpen als je hem de andere kant uit doet. Maar ja, precies. Dan gaat hij zo meteen een liedje zingen en laat hem maar aan. Hij vindt zijn weg wel. En wat nog meer? Nou ja, we hebben magisch zand. Dat is ook speelzand. Dat is tegenwoordig ook een trend. Dus zand zoals wij op het strand spelen, haal je nu naar binnen. En dan heb je een soort substantie waarmee je dus zandkastelen kan bouwen. En, hij doet het. Ja, natuurlijk. Ja, zeker. Maar dat is een trend op dit moment. Dat is niet aan te slepen. En dan hebben wij zelf nog heel veel plush. Thai Plush, dat is een Amerikaanse merk. Wat ook... Ja, door de grote oogjes niet aan te slepen is. Ja, want sneun is natuurlijk de intocht. Zit er erin naar de intocht van Sinterklaas? Nee, meestal kijk ik niet. Ik heb zelf geen kleine kinderen, dus nee. En Do, Erik? Ja, zeker. Ja. Nou, we zitten voor de beker voetbal. Ik ben leider, dus ik kan nu niet kijken. Maar normaal gesproken kijk ik altijd. Ja, ik doe hem even niet, ja. En meneer Staatjes, zorg je ook nog een intocht specifiek? Of? Nee, want sinds dat ik het niet meer doe, vind ik er eigenlijk niks aan. Maar dat komt. Het is nu allemaal uitgeschreven. Het is allemaal bedacht van tevoren. En wij deden helemaal niks. We improviseerden. Ja. En dat vond ik er zo leuk aan. Dat gaf het zo'n spanning ook. Ja. Maar, wat is beter eigenlijk? Ja, ik denk dat je moet improviseren. Dat vind ik het allerleukste. Ja, maar kind dat ook wel? Want vind je het goed dat ze erop inspelen? Dat het liep er namelijk op dat het Sinterklaasjournaal wel degelijk wat dien heeft, maar de hele Zwarte Pieten discussie. Ja, nou ja, dat is dan één groot programma geworden. En
Ja, of dat goed is of niet goed. Ja, het hoort meer bij elkaar. Jazeker. Ja. Brenda, vies je het goed dat ze er toch een punt van maatje? Zo liek het? Ja, tuurlijk. Ja. Ja, kijk, wat je nu ziet bij het Sinterklaasjournaal. Volgens mij zijn ze bezig om nu een overgangsperiode in te gaan om de verandering te maken. En volgens mij is het goed en de kinderen zijn eraan toe, dat horen we net. Ja. En als ze daar nou vreetje, hè, om Zwarte Piet te spelen? Nou, dat is me wel eens gevraagd. Ik heb voordat ik bij Toomba werkte ik in het onderwijs. En ik heb ook een paar jaar in het basisonderwijs gewerkt. En daar kwam natuurlijk die vraag wel eens naar voren van wil je Zwarte Piet zijn? En nou, toen was ik nog niet op deze manier met de discussie bezig, maar ook toen voelde ik daar al dat ik dacht van ja, maar dat voelt niet goed. Dat wil ik niet. Dus ik heb het nooit gedaan. Nee. Ik las in de krant een ingezonden brief van een mevrouw die zich boos maakte en die vroeg zich af waarom Sinterklaas toch altijd een man was. Toen dacht ik, nu zijn we toch helemaal ver weg. Een vrouw, goed, de vrouw van de Baard was ook bij het Songfestival. Ja. Dus dat is zo maar kind. Ja, dat krijg je dan. Maar waar verheug je hem nou het meest op eigenlijk? Van het hele Sinterklaasfeest? Is er iets waar je hem echt op verheugen? Nou ja, dat het gewoon net als altijd een heel gezellig en leuk feest blijft. En dat de kinderen die magie van Sinterklaas, van het Sinterklaasfeest tot jaren na nu nog zullen ervaren. En of het nou met een bruine Piet is of een zwarte Piet of straks alle andere kleuren. Dat werd al gezegd, dat maakt volgens mij helemaal niks uit. Dat gaat misschien ook zijn beloop wel krijgen. Ja, maar je moet je voorstellen, het knappe van Sinterklaas is dat we met z'n allen dat spelen. Dus de volwassenen spelen met de kinderen mee. Van dat is Sinterklaas Zwarte Piet. Het is één groot theater. Ja. En dat vind ik er zo bijzonder aan. En dat is nergens, met geen enkel feest is dat zo. Maar hier wel. En dat moet blijven. Ja, dat is belangrijk om dat vast te houden. Ja. Zeker. Ja. Zeker. Want je praat er heel bevlogen over. Mis je jou het misschien ook nog een beetje? Ach, jawel. Ja. Ja? Ja, dat is zo. Ja, toch wel. Dat is misschien wel een van de mooiste rollen die je hoort. Ik vond het verschrikkelijk leuk om te doen. Ja, wij hadden er zo'n pret in. En dat was, ja, je verzon maar wat en dat was zo leuk. En dat samenspel. En dat ik daar op die kade lig. En dan ga praten met Sinterklaas. Het is te zot voor woorden. Maar ik lig daar op die rand van die sluis om met Sinterklaas te praten. En dan geef ik hem een paar oorwarmers. Dat was spontaan bedacht? Of zat dat ik bracht altijd dingen voor hem mee die hij niet wist. Ja. Dus ik had ook wel eens een cyclaan meegenomen. En daar moet je goed voor zorgen, zei dat. En daar stond hij mee. En dan dacht hij, ik kan die man wel wurgen. Maar jou hebben ook nog een eigen fanclub er aan oorhouden. Ja, fantastisch. Ja. Kunnen we eigenlijk nog lid worden? Ken dat nog? Nee, die hebben zich opgegeven. Toen ik ophield met het commentaar, toen zeiden ze, dan heffen wij onszelf op. Want we gaan niet voor iemand anders juichen. Oh ja? Maar dat waren allemaal twintigers. Oh echt? Ja, maar goed, die hebben wel de hele begin die het mij maken vanzelf. Doet ze zelf lied weer. Ja. Nou, ik weet niet waarom, maar die hadden een club ergens in Noord-Holland. En het was een hele rauwe bende was dat. Want ze kwamen erheen met een bus. En dan bleven ze ook. En dan waren ze zo dronken als een tor. En dan gingen ze weer terug. Ja. En maar dat waren geweldige mensen. Die konden feest vieren. Nou. Ja. Hartstikke mooi. We zijn alweer aan de eind. Nog even heel kwart. Krijgen we Reerde en Blauwe Pieten? Wat denk je? Ja, zeker. Zeker? Dit hier al? Nee, een beetje. Maar uiteindelijk gaat het veranderen. Het gaat veranderen. Ja. Zal het verhoren, denk je jou ook? Ik vind dat ze gewoon zwart moeten blijven. Zwart, maar misschien wel zelf jou. Jongens, die gedankt voor je komst naar de studio en naar Bient. Ons 4. Morgen, dan ben we er weer. Dan mijn Sport Bient. Voor nu in elk geval nog een hele gezellige jongen. Dag.